Hallo, dit is Otto Pekel dus weer en ik ben momenteel in de nieuwe kringloopwinkel in Oude Pekela die zojuist door burgemeester Schollema is geopend. En naast mij staat Sander van Stichting Orbis. Goedemiddag Sander. Goedemiddag Otto. Goedemiddag. Goedemiddag. Dus jullie hebben een kringloopwinkel in Oude Pekela geopend. En nou, dat is leuk en ik heb al heel wat mensen gezien. Dus op de eerste openingsdag loopt dat al zwart van de mensen. Ja, dat klopt. De deuren waren nog niet geopend of de menigte kwam al binnen. Ja. Erg enthousiaste mensen die al allemaal binnenkwamen, klopt. Nou, dat is hartstikke mooi. En een vraag, Stichting Orbis. Jullie zijn een stichting en heel veel mensen weten niet wat Stichting Orbis precies is en wat Stichting Orbis doet. Kun je dat in ons uitleggen? Ja, zeker. Nou, Stichting Orbis die doet al een aantal jaren een woonproject voor deze regio. Voor kinderen, jongvolwassenen van zeg maar 15 tot ouder. Die geholpen worden in hun dagelijkse woonbehoeftes. En daar hoort ook school bij, maar daar hoort ook werk bij. En de kringloopwinkel is daar een onderdeel van. Dus het werkonderdeel van die jongelui. Nou heb ik al heel wat van die jongelui gezien. Maar met jongelui heb ik al bij diverse mensen geweest om spullen op te halen die hier in de winkel nu staan. Dus het is ook een soort leerproject voor de jeugd die hier in de winkel komen te werken. Dat klopt, dat klopt. Het is, er zit ook een heel leertraject aan vast. We staan hier nu in die kringloopwinkel en dat is wat de mensen zien en wat ook erg leuk is. Maar er zit een enorm stuk leertraject hier vooraf, voordat mensen mogen werken in onze kringloopwinkel. Nou mevrouw, u bent hier vandaag in de kringloopwinkel in Oude Pekela. Ja. En wat vindt u van deze winkel? Nou, heel mooi. Heel mooi hier zo. We zijn hier net voor het eerst, dus daar moeten we er even gebruik van maken. Ja, ja zeker. En er zijn hele leuke spullen. Hebt u al wat gezien wat u gaat kopen? Ja, ik heb al wat gezien. Heel wat. Wat vindt u van Oude Pekela en van de winkel hier? Maar hou dan. Ik vind die kringloop hier ook goud. Dus u komt hier regelmatig weer terug om hier even te snuisteren naar nieuwe dingen? Ja. Ja. Bal is hier netjes. Netjes allemaal aan de kennen. Wat wil je nog meer? Ja, niks meer. Ja, en wat is hier zoal te koop? Mijn toeschouwers wilden toch kijken als ze naar ons filmpje kijken. Wat is hier zoal te koop en hoe duur zijn jullie? Ja, nou ja, dat is een goede vraag. Kijk, er is hier van alles te koop wat ik denk wat men dagelijks gebruikt. Het zijn boeken, het zijn kopjes, schoteltjes, kleding met name, heel veel kleding. Goedkope bankstellen, kasten. Maar goed, wat is dan goedkoop? Ik denk dat het begint bij onder de euro en het eindigt op nagenoeg naar 50, 75 euro. En daartussenin zit heel veel op een paar mooie kasten na natuurlijk. Maar de prijs is altijd in overleg. Ja, nou, ik heb hier zo al rondgekeken en ik kan de mensen aanraden aan Pekel en omstreken om hier een kijkje te komen nemen. En als mensen spullen kwijt willen van kringloop, meestal bellen ze Otto Pekel. Maar ik heb het nu, ik doe gedetailleerd met jullie samen. Wat zijn jullie ophaaldagen? Wij hebben op dit moment met name de donderdag en de vrijdag onze ophaaldagen. Wij hebben wel een inbrengstation. Die is aan de Holland Mars. En daar kan men dagelijks hun spullen eventueel kwijt. Zijn er spullen bij die opgehaald moeten worden, dan kunnen ze ons bellen om hun spullen te laten ophalen op de donderdag en vrijdag. Thank you.
Nou Sander, de mens is toch nieuwsgierig. Dit filmpje wordt denk ik landelijk bekeken. Wat zijn de afstanden dat mensen jullie kunnen bellen om spullen op te halen voor deze kringloopwinkel? Ja. Nou, we richten ons met name eigenlijk in de hele provincie. Dus als het binnen de provincie Groningen kan, of misschien ook wel Friesland en Drenthe, dan zou dat mogelijk zijn. Sorry, neemt niet weg dat dan even een planning natuurlijk aan moet hangen. En dat kan dan even een weekje langer duren. Maar mensen die er op een 30 kilometer, 40 kilometer afstand vanuit Pekel in de buurt wonen, kan het al heel snel opgehaald worden. Dus ik zou zeggen mensen, bel allemaal naar de stichting Orbis in Oude Pekela. De telefoonnummer en adresgegevens staan allemaal te vinden op een advertentie op prachtigpekela.nl.